Hier achter mij het haatkwartier van Omroep Friesland. En dat betekent tevens het haatkwartier van Noorderwien Live. Jawel, het is een vrete midje. En onder bezielende leiding van onze enige echte Willem Wadpiek treden de familie weer fantastisch leuke bands op. De line-up is divers. Van Tigers van Grunterp, Into the Ark, Gary Dantema, ont Sarah Smith en Volkert Hans. Goedemiddag. Goedemiddag. Druk dwalen, maar technisch, wat bestaat van man? Wat is het? Inbraakbeveiliging. Ah, ja. Heel belangrijk. Hier hebben we een echte vlogger rond het werk. Maaike, hoe is het bij jou? Ja, hartstikke best. Had je camera ons? Ja, zeker. Rek. Hij draait. Veel vloggers hebben we bij dit programma en die gaan dan backstage het verhaal ik nog eens even te maken. Nou, een beetje wolven zelfs. Ja. Het wordt mijn literaire kniepen hier. Ja. Dat we dit plakje broeken. En ik vind zelfs altijd belangrijk het grunts. Ja. Guys, nice to meet you. Standing next to In the Ark. Yeah. Okay, and I heard you became second winners of The Voice of UK. We did. Yes. When was it? In 2000? This year. This year. Yeah. 2017. Wow. And Tom Jones was the coach. Yeah, right? it was. Yes, he was. Okay, and how was that? Amazing. Yeah? Oh, I just love him. Like, I mean, like being a Welsh boys and being from Wales, like you grow up hearing so much about Tom Jones that basically there's religion and there's Tom Jones as well. Yeah. If you're Welsh. Yeah. So I don't know, just being Welsh and playing and singing with the Welsh legend that is Sir Tom, like, is just crazy for us. Wow, like, and what did you learn of him? Oh, learned a lot about how to look after our voices. I say that as I'm smoking a cigarette. Okay, so the first, quit smoking? Don't smoke. Don't smoke. Sorry, Tom. First lesson, no, sorry. Drinking a lot of water, sleep. Okay. He's just learning that he's very, very professional. Yeah. Looks after. I mean, that's how he's kept it all these years. How he's 77 and he's still singing better than ever. So. Elmar. Hoi, zanger en dichter van Tigers van Grunterp. Zeg ik dat goed? Ja, zeker. Ja. Als eerst, want ik geef mijn interesse toch wel heel erg uit. Leren futten, van waar is dat? Nou, ik vind dat wel lekker om leren futten te trainen. Ik treed heel vaak op, maar leren futten. Dan heb ik even Felix de Groen even. Van Gaard. Ja, dat is voor mij wel belangrijk. Ja, precies. Ja. Even een living in the moment. Ja, living in the moment. Ja. Hey, en je bent toch een beetje upcoming, begrijp ik? Ja. Hoe moet dat precies zijn? Je was muzikaal. Hoe ben je bij elkaar gekomen? Nou, Gerbe Gebrand, die al heel lang in de muziek zit, die heeft mij vregen. Goh, was eens een keer mij spelen. Ja. En hij zit al in een bestaande band, The Rules. Dus die heer ik wil spelen, die hoor ik niet live. En toen hebben ze mij erbij vregen. Als dichter, in eerste instantie. Again, waar heb ik me wat meer ontwikkeld als zanger. Het is wat een combinatie van zang en vaardragskunst, als het ware. Want van origine kennen we daar van The Voice of Holland. Het zat dus een trekje, als ik het goed heb, bestrijden worden. Ja. En want ik heb even op YouTube zien en ik zie dat alle fjouwer de meesten voor dat draaien. Ja, en wie zit eigenlijk die coach in? Marco Besato. Oké, en hoe wie je dat? Heeft er een soort aan hand? Wat heeft die leren? Ze leert sowieso een hele prutte wel daar. Met televisie en samen doet het eigenlijk wat en op zijn podium. En hij is natuurlijk ook wel heel ervaren, dus ja, van hem heb ik ook wel weer dingen leerd. Ja. Mestige keuze ligt het mij. Ik bedoel, wie hier al leert? Treintje Oosterhuis, Ilse de Lange. Ja, en Marco en Ali. Maar hier is de keuze vrouwen maken? Ja, ik hiet wel in mijn hol. Ik denk dat hij draait, dan ga ik voor hem. Ja, Jules even rek. Hij neemt op. Jaskin even een Ja, heel goed. Volkert Hans, je naast me. Oh ja. Ja, hier naast mij. Achter mij naast mij. Volkert Hans, mooi saxofoon. Yes. Hey, wat jij en wat leest ik? Phil Collins, dat is die grote voorbeeld? Ja, het oude werk van Phil Collins. Het oude werk, ja. En vooral maar die blazers erbij, hè. Ja. Want door die blazers ben ik eigenlijk een beetje trompet die spelen en saxofoon. Ik vond het machtig mooi. Ja, mijn ouders die zien enkel in de muziek. Maar dat wie wel een stimulans om meer de popmuziek in te gaan. Oké, dus het is echt wel die inspirator. Ja, wel. Want wat doen ze dan daarvoor, voor die popmuziek? Ik ga nog tol weer in een fietskorps zetten. Moet je me dit wat voorstellen? Ja, dat is gewoon een muziekkorps op de fiets. Ja? Ze ga ik nog laatst in de harmonie spelen.
Proud event. En ja, gewoon machtig mooi hè. Gewoon op de trompet, op de fiets, saxofoon, hele wielkorps, 50 man. Nou, en dan heeft het nou over de fiets en de saxofoon. Maar ja, daar spelen ze trompet, saxofoon en de songs. Hoe combineert dat? Hoe? Ik snap daar helemaal niks van. Ja, ik meen dat man net kon multitasken. Ja, dat dacht ik eerst ook, maar ik heb wel heel wat multitasken. Hoe is dat dan? Hoe moet ik dat vinden? Ja, gewoon uit nood geboren eigenlijk. Dan krijg ik in mijn Erika, fluisteren toch Willem. Dat is hier een ras-echte diehard fan. All the way from Duitsland, Hinnis kan voor Sarah Smith. Tjen dat de informatie klopt. Die hebben we daar. Hebben wij, hè, volgens Hans. Sorry for interrupting, but I heard from Willem you are a diehard fan of Sarah Smith. Is it true? Yes. Okay, oh, both of you. Three of you. Four. Wow. Four. Oh, really? And where are you guys from? I heard Germany. Is it true? Yes. So you drove all the way from Germany. But how did you know this? That she performed here today? Because she told us. It's on the internet. It's a World Wide Web. Oh, really? Oh my God. Hello. Hello again. Hello. Cool. Nice to meet you. Okay, you're sound checking already, I guess? Oh yeah, here we go. Wow, perfect. That's it. Okay, great. Okay. You're all the way from Canada now or London? Because I heard you live in both places, or? It is both places. London, Canada. Oh, really? Oh, really? Oh my God. Because it was so funny. Willem, I text Willem on WhatsApp. I said to him, no, she's not from Canada, she's from London. He says, no, Canada. And then afterwards he texts me again. He said, okay, it's true, she's from London and Canada. So in the broadcast, yeah, in the broadcast he said like, okay, he's from London and Canada. Okay, that's funny. Okay, you have to say it when. And we have everything in London, Canada. Is this like it's got the Thames River and Queen Street and King Street. And, yeah, everything. Never knew Richmond that. Street Really, and never it's knew kind it. of like based on London, England. Wow. Without the accent. You know what I mean? That's a real British accent. That's right. Okay, perfect. Well, about your latest album, Yes. Shine Bright. It's the hit single, right? Actually, that was off my first album. The latest album is called 11. And there's a song called Angels and Anchors, as well as Changing My Mind. And there's, I don't know, there's other songs. Okay. Undertow was also off that song, that CD, and Already Here. Hey, zo wie zit ik weer fotograferen, Newt? Ja, dat is ook een mooi programma, dus ik denk er maar even bij wezen. Maar het oorspronkelijk plan wie wat ons begrepen. Ja, nou ja, als je het weer vakantie en de mensen die wonen graag even te vissen. Nou, ik zou er maar een grap van hebben. Wij achter de snoep. Resume op deze gestructureerde chaos. Wie het weer een heerlijke midje, maar een soort leuke persoonlijkheden en goede artiesten. En wat nou zo leuk is bij de studio van Noorderwien, is dat er een hele leuke spontane gearworking ontstiert. Toch dat ze lekker mooi gaan improviseren. En je het weer dat tussen Tigers van Grunterp en Volkert Hans op saxofoon. En ik vond dat echt fantastisch mooi klinken. En dan hier we ik nog een paar fantastische vocalisten. En dat wie onder andere Gary Dantuma en Into the Ark. Ja, en allebei dus natuurlijk net voor niks finalisten wist van The Voice of Holland. En natuurlijk Into the Ark van The Voice of the UK. En als kerst op de taart hier we Sarah Smith uit Canada. En dat houdt het even goed voor de volgende keer, Willem. Ze komt net uit Londen en uit Canada. Nee, Sarah Smith die komt uit Canada in een plakje wat Londen heet. In Canada, even de volgende keer, want ze komt ongetwijfeld weer, dus dan sla hem even op. Hè. Ik zeg geniet van het weekend en onthoor een keer. Mazzel!